je wordt wat ouder, hè? Ik ben nu 49 en de drive die is er net meer en ik vind dat het voetballers helemaal op dat niveau verwacht je kennen en mij dat er een gedreven assistent scheidsrechter staat. Ben je dat maar nou om flaters te maken? Nee, ik ben net bang om flaters te maken. Want elke wedstrijd, dat hebben we juist direct gezien bij Rode Feyenoord, maken we fouten. En dat is menselijk. We beginnen robotten. En dat jet er gewoon bij. Daar ben ik net bang voor. Nee, dat is absoluut net de reden. Ik ben begonnen als scheidsrechter. Dat ben in 96 bij RBC Excelsior. Dus die er in een camera. En daar moest het maar doen. En er waren 2 minuten vanuit zon ook voor een hele wedstrijd. En zo langzamerhand als assistent oergingen. En dan komt bij Champions League wedstrijden met 26 camera's binnen. Die elke beweging van die registreren. Maar die elke beslissing voor die joggen zo stoel met jost. Tenminste, dat hoop dan. Maar dat kan ik wel eens nadelig voor die werken. En daar mag je het mee doen. Uiteraard het EK. Het EK in Oostenrijk en Zwitserland. Maar dat zijn speciale wedstrijden. Maar een nog mooiere wedstrijd wie eigenlijk de Champions League wedstrijd tussen Real Madrid en Juventus. 95.000 mensen, 98.000 leuk om precies te wijzen. En in zo'n prachtig mooi stadion, zo'n ambiance, zo'n topwedstrijd. Ja, dat is kippenvel. Zullen we jou nog een veld waarom? Maar een vlag in de hand bij legere aftal of is het echt helemaal gebeurd? Het is helemaal gebeurd. Ja. Ik jou alleen nog instructie en dan ging ik nog met een vlag het veld op. Gewoon om instructie te gaan richting naar je assistent scheidsrechters. Maar voor de rest net meer in een kwartbroekje en net meer om een prestatie te zetten.